ropen was een goor. De halve nacht liep Dirk met onderboks in hand de slopkommer te houden. Het roomke met 4 goors bracht geen oplezen. Die ruttige leutje strooljogers vonden wel nog lief om binnen te komen. Daar stonden onderboks vol dode neefjes, rode stedens op het plafond en behang, maar even goud, het linkeroog half dicht en beste bult op wang. Zelfs bovenlip stond een flitse boog tegen neuschoten. En op kont alde deze een geleerde poest. Hou kriegen ze kloor. Verdampt, die verrekte neefjes ook. Maar gauw dat zaterdag was en Dirk nooit als clown onder het volk huisde. Maar het was slim singelier. Hij was de pineut, terwijl vrouw glad en strak in het vuil bij keukentafel zat. Zij hebben zelf nooit zulks zuidblauwd in het lief. Van alles haren opgebaard. Een handdoek met suikerboter en lamp. Pieterolie op een schurreltje. Met stofzoeger langs het plafond. Een kleefstrip, hol maar op. Geen zelf aan te strieken. Ze hadden hem duchter bij Kop en Conrad. Een poordoog eet ik erop. Een beetje deppen met een koud waskelap. En we zullen beslist nooit krabben. Dan zakt Brut wel weer af. Een dag of wat later was het aan de mol rook. Vrouw knorde als een oor zwien, maar krek dat loekjes bij Dirk dichtvouwen was het weer mis. Deze mol maar een. Die konden van Beerhof wel even naar een andere wereld houden. Dachten. Maar binnen een ogenblik was Dirk weer aldernoost drog aan het speren weer. Het was van ijs, spitzuur en slopkommer. Vrouw werd er wakker van en bedacht zich in een. Oh ja, ik heb afgelopen week een flesje van dat citroenspul gekocht. En volgens verkoopster is het mijn rokelspul tegen neefjes. Het staat in een keukenkast. En ik zal, als die was, er maar wat van om kop touw smeren. Dirk was een rab in keuken en zag in kaast het gele flesje staan. Kon het etiket amper lezen, maar het was in alles geval een geel plootje. Kop, nek, arms en kont kregen volle loog, dus laat ze nou maar komen. Aan de meuns werd Dirk op tijd wakker en had voor de deur. Kan amper wat zijn, want ben al duivel weer bulten en poesen. Vrouw kijkt om aan en vraagt: wat is nou om aas? Ja, die oliebroek vanzelf. Ze hebben die weer wat aansmeerd, rommel van niks. Later aan keukentafel valt vrouw van stouw van het lagen. Het flesje staat nog op tafel. Kijk als hier, wat bruut is. Geen citronella, maar zuider gele hunnig.